Het moet je net een invasie worden van Chinezen en Amsterdamse taferelen natuurlijk. Hè. De art heet, en dat heet de puntcirkel. Het nieuwe kennis- en informatiecentrum in Hegebeintem gaat op 10 augustus iepen. Het nieuwe gebouw moet een soort nieuwe bezoekers loeken, maar het moet geen giethoorn worden. De dwarpelingen die vinden dat wel prima natuurlijk. Maar wij als bezoekerscentrum en als bestuur hebben altijd het zijn van wij houden wel heel erg rekening met de inwoners hier. Maar wij willen wel proberen dus tussen de 8.000 en de 12.000 bezoekers per jaar hier te ontvangen. Het eerste ontwerp van het nieuwe centrum waard net goed kaart door de inwoners omdat het te heeg wezen zou. Uiteindelijk is het dochs nog goed kwam tot blijdschap van de stichting. Want het oude gebouw wie echt onvervanging ta. Wie een oud gebouw, een oud schoollokaal uit Holm is hier, dat is met mij begonnen, dat is weer de start. Daar had men dus dingen omheen gebouwd. Het hier wel een karakter, maar het lekte aan alle kanten. De kachels weer net, weer gevelkachels, dat moest verstookt worden. En de ruiten die weer een enkel glas. In het centrum is onder oren een archeologische expositie uit terpen en oreninformatie te vinden. De meterslange boorkern is dags wel het meest bijzonder. Christen dat mensen hier al wennen. Dat is in deze buurt misschien ergens. Dus ze gaan blijkbaar hennep in de groen voelen. Dat is echt weer in de boorkern. Werd je in zorgen van, nou, werd het de start nou van de bewenning hier in Hegebeintem. Toen er nog geen terp was, dat kun je hier aanschouwen. En dan op die tijdlijn kun je echt zien dat hoe lang het nou is. Op de oren eind, dat zorgen dus de eindigheid van de bovenste lagen van de terp. Alles wat er in voen is, wordt hier echt beschreven en kunnen we dus echt daarvan leren van hey, dat weer toen en dat weer toen. Naast het museum is er nog genoeg oosterbezin en te dwaan in Hegebeintem. We hebben een souvenirshop. We hebben een toeristisch informatiepunt. Daar kan men alle gegevens krijgen over de miauwing, fietsroutes. En we hebben een sterkcafé waar men een kopje koffie kan krijgen. En op de tweede verdieping komen azen nog de Stichting Oude Frieske Tjerken, het Frieske Geeën en het Wetterskip die daar ook exposities houden.